Maaike vroeg heel erg feliciteerd met je overwinning op Kevin Peter. Gisteren zei je dat je voor geen reet gooide. Hoe voel je het vandaag aan? Ja, vandaag ging het zeker een stuk beter en ik ben zeker blij met hoe ik speelde. Ik speel een stuk beter, 20 punten meer. Maar wat kan ik ervan zeggen? Het is gewoon, ik heb het toernooi nog niet gewonnen. Ik zit al in de kwartfinale en ik wil het toernooi ontzettend graag winnen. En, ja, daar heb ik mijn rust duidelijk goed voor nodig en zorgen dat ik straks geen fouten maak. Ja. We spraken elkaar in oktober ook al. In de tijd is het veel gebeurd. De Players Championship gewonnen, WK natuurlijk gewonnen. Hoe heb je deze twee maanden beleefd? Ja, natuurlijk is er een sneltrein van mij gegaan. Natuurlijk, mijn grootste droom was het WK winnen. En dat doe ik dan ook. Ja, wat kan ik ervan zeggen? Het is gewoon fantastisch. Maar nu komt het moeilijkste natuurlijk, om het jaar te evenaren. Ik kan het, ik weet het. Maar ja, dat is natuurlijk niet het enigste. Je wilt het ook doen. En ja, daar is heel veel energie voor nodig, maar ik denk wel dat ik klaar voor ben. Ja. Nou, dit toernooi wordt in Nederland gespeeld. Het is het enige PDC-toernooi in Nederland. Hoe belangrijk is het voor jou om hier goed te spelen voor het eigen publiek? Ja, zeker. Ik woon hier 20 minuutjes vandaan. Je wil natuurlijk hier gewoon winnen. En ja, ik ben gewoon ook de grote favoriet, maar er komt natuurlijk ook dan de druk bij kijken. Dat is niet altijd even makkelijk, maar ik denk dat ik er wel aan kan. Ik heb genoeg toernooien van tevoren ook gewonnen. En we gaan het zien straks. Ja. Wat zijn je doelen voor de rest van het seizoen? Mijn doelen? Ja. Het is belangrijk om de eerste plek op de Order of Merit te verdedigen. Ja, natuurlijk. Die wil ik aanhouden natuurlijk. Dat spreekt voor zich. Maar ik ga kijken welke toernooi ik nog niet heb gewonnen. Net als de World Matchplay. Ja. En ja, ik wil gewoon ieder toernooi winnen. En ik ben gewoon een winnaar. Ik hou niet van verliezen. En we zullen zien waar het schip strandt. Ja, bedankt. Alsjeblieft.